We komen in Boelesalaan vaak op vakantie. En ja, vanwege omstandigheden die we hebben gehad, kunnen we nou niet op vakantie. Maar dan gaan we wel eventjes een dagje naar Serhuis-ter-Veen en naar de Drachten. Ik heb 5 maanden zonder werk gezeten. Dus ja, dat is best heel wat. En ja, van de WW kan je eigenlijk net zelf boven water houden. En dan kan je eigenlijk geen auto rijden, je kan eigenlijk helemaal niks. Maar ja, goed, op een gegeven moment dan krijg je gelukkig weer werk. En dan kan je de schade weer een beetje ingehaald worden. Maar vakantie is dan nog een beetje te veel van het goede? Jawel, want je weet allemaal zelf, als je op vakantie gaat, dan doe je altijd nog weer iets extra's. En die extra dingetjes kan je eigenlijk niet missen. Waar gingen jullie altijd heen in Boelenslaan? Hoe heet het? Van de Schaaf. Ja, van de Schaaf. Van de Schaaf. De worstenmaker, ja. De worstenmaker was dat. En die heeft ook van die ontzettend leuke mensen. Als je daar op de camping staat, dan krijg je een dag van barbecue. Ja, een barbecue krijg je dan gratis. Ja, en dan zegt hij altijd, je weet het hè, als je trek hebt in pruimpjes, ze hangen aan de boom en wat op de grond liggen is ook nog te eten. Ja. En we zitten daarna altijd heel veel pruimen te kanen daar. Ja, wat lekker. En dan heb je kip en dan zegt hij, nou ze hebben weer eieren gelegd, jongens wel de eieren opeten hoor. Hoe komt u zo erop om naar Serhuis-ter-Veen en naar Drachten te gaan? Nou, we zijn een beetje gek op kringloopwinkeltjes. Het klinkt misschien raar, maar lichtelijk verslaafd eraan, denk ik, ja. En met de vakanties hebben we dat zeg maar altijd al opgedaan in Boelesalaan. En hebben we rondgekeken en nu dachten we van nou, daar zijn we zo'n tijd niet meer geweest. Dan gaan we een keer kijken weer. Vindt u het ook jammer dat u nu maar 1 dagje hier bent? Ja, eigenlijk wel. Dat wel, ja. Het is, ik vind het heel jammer. We hadden al heel graag dit jaar weer gegaan. En gewoon, ja, we vinden het daar gewoon mooi. De huis is mooi, de mensen prettig. Ja, het kan niet anders. Het is jammer, maar nou, 1 dag moet je ook tevreden mee zijn, hè? U gaat naar kringloopwinkels in Serhuis-ter-Veen en in Drachten. En waar bent u naar op zoek? Nou, niet specifiek naar iets op zoek. Het is meer het rondneuzelen in die kringloopwinkels en dan kijken van, dat is leuk. Dat zou ik wel hebben. Of, dat is heel van vroeger. Dat hadden wij vroeger thuis ook. Ja. Dat wil ik nu ook wel meenemen. Of prulletjes voor de kleindochter. Weet je wel, leuk speelgoed, oud speelgoed. Of ook kleertjes. Ja. Kleding. Vinden we ook leuk om mee te nemen natuurlijk voor de kleindochter. Ja. Hebben ze dat in Lelystad allemaal niet? Jawel. Maar het is meer om je blik te verruimen in dat soort dingen. En juist om te kijken van, we gaan het in een andere kringloopwinkel even kijken van, hé, want dat hebben ze daar wel. En eigenlijk dat ook niet zo duur daar. Het is ook niet zo duur. En dan is er ook dat ene kleintje. En die doet dan weer voor de goede doelen. Dus dat vinden we dan ook weer leuk. En in Lelystad kan het wel eens duur zijn. Is het ook een beetje om toch een beetje dat gevoel te krijgen van vakantie ook? Ook vakantie. Nog even kijken of de worstenmaker er nog zit. Ja. En of de snackbar er nog zit waar we altijd ons frietje aten. Ja, even het gevoel van, hé, hier hebben we lekker vakantie gehad.